Verdiend, hè? Van harte. Ongelooflijk vandaag al. Ja, ik had het eerlijk gezegd niet verwacht. We speelden niet echt een hele goede wedstrijd. En, ja, ik denk dat we weinig kansen hebben gehad, maar gelukkig valt er op het laatst nog de 1-0. En dan weet je in ieder geval dat we een grote stap zetten. Maar we zagen tot ze 2-1 achter stonden, dus dat zag er goed uit. Ja. Brian Linssen maakt 1-0. Ja, ik hoorde het, zijn naam van de tribune komen, dus ja, het doet hij goed. Complimenten voor hem. Ja, Eredivisie, daar komen jullie weer. Ja, het is mooi. Begin van het seizoen spreek je uit kampioen te worden. En ja, als je dan 2 wedstrijden voor het einde wordt, is dat alleen maar mooi. En dan mogen we ervan genieten, denk ik. Wat ben jij nuchter, man? Ja, mooi. Ja. Ik moet eigenlijk naar de jongens toe, want zij een beetje gek aan het doen. Dus, Hoi Berde. Ja. Ja. Nou, absoluut niet verwacht. Ik had het niet verwacht, dus voor mij is het een enorme verrassing. Maar ja, daarom is dat natuurlijk ook het leukste überhaupt, hè. Want onverwacht Kump, nou dat is schitterend. De titel is verwacht, alleen is vandaag. Nou, ik denk dat, we moeten ook realistisch zien. Ik denk dat wij absoluut topfavoriet waren. En dat we daarom ook, ja, dit kampioenschap natuurlijk is dat voor ons bijzonder, omdat zo heel vaak huurt men niet kampioen. Voor VVV is dat nu de tweede keer. Maar laten we eerlijk zijn, de echte uitdaging dat weer volgend jaar. Hè. Dan zal het toch op handhaven aankomen en verder ontwikkelen. En ik denk dat dat natuurlijk wel een stapje hoger is. Wat ga je eraan doen om dit team volgend jaar te behouden voor de Eredivisie? Ja, we hebben gezien, zonder Kees Honda hadden we dit nooit kunnen bereiken. Want dat was absoluut dus de topster. Om die te vervangen als ze weggaat. En die kans is natuurlijk wel behoorlijk groot. Om dat te vervangen, ja, dat duurt natuurlijk een helskarwei. En door een vervanger voor te vinden, nou, het is niet onmogelijk. We hebben, verleden jaar hadden we Amrabat. Ja, of het jaar ervoor hadden we Amrabat. Nou, dat is weggegaan. Dat hebben we vervangen door Kees Honda. Dus er is niks onmogelijk. En ja, goed, ik ben niet voor niks afgelopen week in Brazilië geweest. Dus er zit van alles in het vat. En we zullen kijken hoe het eruit komt. Ik dacht dat een dochter in Brazilië zat. Ja, die zit er ook. Maar er zitten ook heel veel goede spelers. Dus ik denk dat er nog van alles mogelijk is. Maar goed, alle gekken op een stokje. Ook doorlopen de competities in het kalenderjaar. Dus tot eind december. We zullen kijken wat we kunnen paraat maken nou in die komende transferperiode. Dit is een ongelooflijk scenario. Ja, tuurlijk. Zeker. Ja, gezien, ik mocht eigenlijk niet spelen van de dokter. 2 minuutjes invallen als we kampioen zouden worden voor even de sfeer te snuiven. Daar waren ze mee akkoord gegaan. En ja, ik zag 10 minuten, nog 10 minuten te spelen. Ik kwam erin en de trainer zei, ja, ga maar met elk kopduel of zo, ga maar mee. En het eerste beste kopduel na 7 seconden ja, kop ik hem er al in. Dus ja, dat was mooi. Kun jij even letterlijk je mouw opstropen? Nee, ja, ik rijd er niet over. Je speelt met een behoorlijk zwaar geval. Dus ja, schitterend. Schitterend gewoon, geen woorden voor. Ja mensen, het is gebeurd. Het feest kan beginnen, de puntjes zien binnen, het kampioenschap ook. Daar hebben we het voor gedaan, daarvoor hebben we gestreden. We danken nog voor support en nog steun en Charles voor de mooie opnames. Daarbij en tot volgende jaar in de Eredivisie.